Hi, sir. Friend. Hey, let it go. Hey, hoe is het Dennis? Hey, je hebt die antivader niet aangepakt, hè? Ja, ik heb er wel alles gepakt, hè.
nou eens over? Nou is het maar terug in de wereld. Het is helemaal losloopend. Ja. Ik ben er. Ja. Dag meneer Huig. Ik probeer je te volgen op Telegram, maar je schoot er zoveel. Ik heb het Telegram. Daar zit ik door het krijg Weet je, hier staan nog wat mensen. Den Haag. Wat verdomme man. Nee, jij krijgt geen whisky of zo met mijn. Nee. Mevrouw Kikker.
Ja. Ouwe, jij wat voor me doen? Achter mijn rug, daar is bovenste rits. Even een biertje uittrekken. Echt wel eens een toekomst voorbereid, hè? Ja, je moet kijken. Uitvluggen. Zijn we hier, hè? Dat is de info die ze aan. Maar afgelopen jaren wil ze juist is aan. Ze flamen als een raar. Kijk naar mij, de waarheid. Gooit de steen door de ruit. De glimlach van de kind. Beseffen dat je leeft. Maar ze wordt veranderd dan zee. Je hoort de vrijheid. De verbinding. De waarheid die blijft. Zoek wat jij zou vinden. Code zwart. Ze maken je niet langer. Al die angst is stress. Trek het niet langer. De waarheid is als een maan in de nacht.
deze live afsluiten en ik ben zo bij jullie terug.